Ik moet gewoon minder kijkers hebben. Nog minder. Ik vond 2 eigenlijk al redelijk weinig. Maar nou ja, nog minder kan nooit kwaad. Hè? Dan horen ze ook nooit als je iets doms zegt. Hallo mensen van GamersB. Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Need for Speed Carbon. Ik wil bijna Most Wanted zeggen. Dat is echt alweer een tijdje geleden. Shoutout als je dat nog kent, zeg maar. Dat vind ik wel vet. Als jij dat bent. Dus we gaan een driftrace doen. We gaan gewoon direct moeilijk beginnen. Want logica, dat is mijn logica. Hè, mijn logica is niet altijd heel de logischste. Maar het is wel een logica. En dat scheelt meestal wel hoor. Ik bedoel, ik heb geen idee wat ik aan het lullen ben eigenlijk. Ik heb serieus geen idee. Maar ja, dat heb ik wel vaker niet. Dus dat scheelt. Ik ben het wel een beetje gewend, zeg maar. Ik bedoel, ik doe het zo vaak. Ja, je wil niet weten hoe vaak ik onzin zit te lullen. Nou, misschien wil je het wel weten. Ik vind het eigenlijk is al best raar dat wij dat zeggen. Zo van, je wil niet weten. Want hoe kunnen wij weten dat diegene dat niet wil weten... Ah, shit. Ik heb het nu verneukt, weet je. Ik ging op zich best goed. Maar toen ik eenmaal botste, toen... Ja, toen ging het niet zo goed meer. Dus ja, weet je, misschien is dat een tip. Bot niet tegen dingen aan. Misschien is het ook gewoon allemaal een prank en een groot complot. Ik denk het wel. Gewoon altijd, als je iets niet weet, gewoon een complot. Het is gewoon een complot. Als je iets verdacht vindt, of iets toeval vindt, complot. Sowieso. Ik weet dat, want ja, ik ben heel goed met complotten en zo. En ik verzin alle complotten. Zoals, ken je die ene complottheorie over... Die heb ik bedacht. Sander, welke bedoel je? Geen idee. Nee, serieus, ik heb echt geen idee. Welke bedoel ik? Jongens, even duidelijk. Welke bedoel ik? Dus, nou dat. Terwijl iedereen Mario Kart 8 Deluxe zit te spelen op zijn Switch, zit ik lekker... Natuurlijk, niet voor Speed Most Wanted te doen, want logica. Misschien denk je van, hey Sander, waarom breng je dit ineens op? Nou, omdat ik zo net een stream heb gezien van een coole YouTuber. En ja, dat vind ik wel vet. Eigenlijk, ik vond wel een leuke Mario Kart, zag het eruit. Maar ja, dat mag dat? Mag dat? Nee, dat mag niet. Oh, oké, nee. Dan weet ik dat voor de volgende keer. Dan ga ik de volgende keer expres kijken, weet je wel. Gewoon puur omdat het niet mag. Want ik ben rebels en zo. Nou ja, dat is ook nu puur omdat ik ga echt keihard verliezen. Ik ben echt aan het verneuken. Maar ja, hè, dat de riftracers, ik wist van, hey, dit vind ik heel moeilijk en zo. En alsnog gewoon, oh shit, macht over het stuur kwijt. Oh, en nu sta ik ook gewoon stil. Zo van, ja Sander, chill. Dat is een slim idee. I know. Ja, ik vond het eigenlijk wel grappig, want toen ik aan Mario Kart 8 dacht, toen dacht ik, hey, ik zit nu eigenlijk ook een race game te doen. En terwijl iedereen verwacht dat je nieuwe race games gaat spelen, doe ik lekker een hele oude race game uit 2009 of zo. Ik weet niet echt uit welke jaar deze game komt. Nou, 2009, ik weet dat niet voor Speed Most Wanted, het komt uit 2006, want dat is gewoon letterlijk... Je hebt een 2006 versie en je hebt een 2013 versie. Dus ja, weet je, dat ik dat weet vind ik op zich dan ook best wel logisch. Oké, ik ga nu wel lekker, moet ik zeggen. Oké, ik verneuk het. Kut, einde drift. Ja. Op zich, op het laatst ging het wel goed. We gaan hem gewoon herstarten, fuck it. Maar ja, ik vind altijd van die YouTubers die dan direct, zeg maar, de nieuwste dingen gaat spelen. Ik bedoel, er is niks mis mee hoor, even tegen die YouTubers. Ik geef ze groot gelijk. Ik bedoel, de nieuwste games leveren de meeste views op. En meestal als je YouTube doet, dan wil je gewoon lol hebben en views verdienen. Meestal is het en, behalve als je zo'n fake pranker bent zoals Armo en Snapking. Ja, weet je, maar ja, daar moet je gewoon niet naar kijken. En ik haat te vaak op Armo en Snapking, want zo krijgen hun juist bekendheid met hun Louis Vuitton en zo. Ja, zie je, dit soort dingen geeft dan allemaal weer extra naamsbekendheid en shit. Nou ja, ik heb maar 1 of 2 kijkers, dus dat scheelt. Dus in dat geval kan ik het wel doen. Ik kan eigenlijk gewoon de hele dag
dat zeggen en maar twee mensen die het opvalt. Maar ja, hè, ik moet gewoon minder kijkers hebben, nog minder. Ik vond twee eigenlijk al redelijk weinig, maar ja, weet je. Nou ja, nog minder kan nooit kwaad, hè. Dan horen ze ook nooit als je iets doms zegt. Horen ze dat tenminste niet, dat is wel fijn. Ja, of als je een domme parodie maakt terwijl je helemaal niet kan zingen of zo. Ja, weet je, je moet maar zelf bedenken hoe je dit op gaat vatten. Je kunt het als een badge naar mezelf opvatten. Je kunt het ook niet doen. Hoe vat ik het op? Geen idee. Ik heb letterlijk geen idee. Ik zei het gewoon. En hoe ik het bedoel, weet ik zelf niet eens. Dus ja, shit. Muur geraakt. Kut. Ik had best wel veel punten op zich. Maar volgens mij als je muur raakt, dan krijg je die punten niet of zo. Ik weet niet precies hoe dit zit. Maar ik kan je wel zeggen, echt goed, ja, dat is iets anders. Ik stuur te zwaar als het ware. Ik druk te lang of te hard op pijltjes. Dus ik denk dat het probleem is waarom ik hier zo slecht in ben. Maar ik, ja, weet je, op een of andere manier vind ik deze races wel leuk. Dus net als met Mario en Luigi Partners in Time. Dat is eigenlijk een hele lastige game. Maar, vooral de boss battles. Maar, ik vind het wel een hele leuke game, ondanks dat. Dus, fucking hell. Volgens mij krijg je inderdaad de punten niet. En, ja, ik let niet goed op de puntenscoren, zeg maar. Maar, ja, weet je, ik vind het... als iets moeilijk is, hoeft het allemaal nog niet per se... Ja, ik ga nu ook gewoon... Nu verneuk ik het ook gewoon expres. Dit keer deed ik het expres, moet ik zeggen. Maar ik vind, als een game moeilijk is, hoeft hij nog niet slecht te zijn. We gaan deze niet proberen, nog een keer. Want, ja, weet je, het is te lastig voor mij. Dus, ja, dan doen we dat niet. Maar, ik vind het, een game die lastig is, hoeft niet slecht te zijn. Dat is echt, ik vind het juist het tegenovergestelde. Een game die te makkelijk is, die is saai. Want... logisch, want die heb je zo uitgespeeld. Een game waar een challenge bij zit, zoals die drift races dan. Nee, hier bij de andere races zit er trouwens ook wel een challenge. Dat wil ik niet zeggen hoor. Voordat mensen denken van, oh, Sander vindt de game te makkelijk. Nee, maar ik bedoel, daar zit... Dat vind ik lastig. Ik vind het gewoon leuk, oké. Daar gaat het om. Nee, maar... ik vind juist een game die te makkelijk is, vind ik minder leuk dan een game die moeilijk of moeilijker is, zeg maar, dan de gemiddelde game. Zoals Pokémon Sun and Moon. Ik was daar best positief over in mijn overhyped of underrated. Ik zal wel even zo'n infokaart bovenin doen. Dan kunnen jullie hem altijd kijken als jullie willen. Oh, ik moet me haasten. Ik moet me haasten. Jongens, ik moet me haasten. Wacht eventjes. Oké, dank je. Maar ik was er best positief over. Maar ja, weet je, ik had toen ook... hij was net nieuw en zo. En je bent hyped. En ja, maar... ik heb toen eigenlijk een beetje vergeten te melden... dat de gameplay eigenlijk wel makkelijk was. Nou ligt dat ook deels aan de EXP share. Wat ze ook hadden vernieuwd in... of Gen 5. Of Gen 6. Die ze in of generatie 5 of generatie 6 hebben vernieuwd. Dus ja, weet je, dan maakt het ook alweer makkelijker. Zo van, oh ja, laten we het extra makkelijk maken. Kijk, voor kinderen is Pokémon misschien heel erg lastig. Maar ik bedoel, toen ik jong was, toen heb ik ook Pokémon gespeeld. Ik heb Pokémon Diamond toen uitgespeeld. Dus het kan wel. Het is niet dat kinderen het niet kunnen of zo. Dus ik snap eigenlijk niet waarom ze dat hebben gedaan. Weet je wel? Want het, ja, ik snap het niet, want het is wel te doen. Oké, ja, tuurlijk, de dingen met, maar ik vond eigenlijk vooral de battles zelf, vond ik niet zo moeilijk. Ik vond de puzzels in Team Galactic en zo, die vond ik altijd lastig. Of dan moest je weer naar een andere hideout toe en dan moest je die weer zoeken, want dan stond er niet duidelijk welke hideout wat was, zeg maar. Dus, ja, weet je, dat vind ik... vond ik lastiger dan eigenlijk de battles. Natuurlijk verloor je ook al een keer in een battle. Maar dat mag toch. Dat is op zich ook niet erg, vind ik.
Maar ja, dus ik vind eigenlijk Sun and Moon hebben ze wel een beetje te makkelijk gemaakt. Ik was erg positief in die Overhyped of Underrated dus. Maar ja, weet je, ik ben het er op zich, ik ben het er nog wel mee eens. Alleen, ik ben wel ook wel mee eens dat ik misschien iets te positief was op sommige momenten. Dus dat een beetje. Oké, we gaan hem wel halen, neem ik aan. Wee! Ja, we hebben hem gehaald. Dus, maar ja, ik ben het er nog wel mee eens. Mijn mening verandert niet heel snel op zich. Alhoewel, weet je, ik heb vaak dat ik dan niet goed... Kijk, in zo'n video, dan ben ik te druk bezig met wat ik wil zeggen, zeg maar. En dan vergeet je sommige punten, vergeet je gewoon. Zoals dat de game te makkelijk is. Nou ja, het toetsje had ik ook nog in het begin van de game. Want ik had toen de game nog niet uitgespeeld. Dus ik denk ook dat het deels was dat ik nog niet... Dat ik gewoon dacht, later wordt het wel lastiger, weet je wel. Maar, ja, dus dat een beetje. Ik vergeet dan, omdat ik juist zo bezig ben met het punt onthouden die ik wil gaan zeggen. Dan vergeet ik wat eigenlijk echt, ja, wil zeggen. Dus dan doe ik het eigenlijk verkeerd om. Dat is een beetje wat ik probeer te zeggen. Juist doordat ik zo druk bezig ben met wat ik wil zeggen, vergeet ik het. En ja, dat is een beetje jammer. Maar hè, het kan altijd erg. Er zijn ergere dingen op de wereld. Zoals... ik kan even niks opnoemen. Maar hè, ja, grappie. Ik kan natuurlijk wel iets opnoemen. Ik kan natuurlijk opnoemen dat je geen chips meer in huis hebt. Want dat is zo erg. Echt. Oh, mensen die dit ooit een keer hebben meegemaakt. Oh, I know your struggles, jongen. Dan heb je echt zin in chips en dan... Ja, nee, is er niet. Of iets anders, weet je wel, waar je zin in hebt en dat het dan niet is. Oh, dat is kut, hè? Ja, precies. Dat vind ik dus ook. Nou ja, dus dat een beetje. En ja, voor de rest zijn er volgens mij niet echt hele erge dingen of zo. Oké, what the fuck, mijn game liep net eventjes vast. Zo van, hey Sander, je bent aan het... Ja, weet je wat, ik loop wel even vast voor jou. Speciaal voor jou, hè? Een gratis cadeautje. Weet je wat ik hou van cadeautjes? Wat ik hou van cadeautjes? Waar ik van hou bij cadeautjes? Als er geen verpakking om zit, dan weet ik direct wat het is. En ja, dat is veel fijner eigenlijk. Waarom verpakken we cadeautjes, jongens? Dan, ik weet, dan heb je, is het geen verrassing meer en zo. Maar, oh, dit is een ronde. Oh, ik denk al van, oh shit, we gaan verliezen. Maar dat valt mee. Dus, oh ja, verpakking op cadeautjes. Dat is eigenlijk gewoon heel vervelend, vind ik. Ik vind het gewoon oprecht vervelend. Want ja, ik wil gewoon weten wat ik fucking krijg, oké? Dus geef mij cadeautjes zonder verpakking. Tip. Ik heb wel eens... ik heb een paar keer gehad dat ik zeg maar wist wat ik kreeg. Dat was, denk 2 jaar terug alweer. Dat ik die Serpent Gameplay t-shirts had. De Ik Haat t-shirt. En de YOLO Waterpolo t-shirt natuurlijk. Nou ja, natuurlijk. Mijn eerste keuze was eigenlijk die andere. De Ik Haat t-shirt. Want die is gewoon nice. Maar ik vind dat altijd wel humor, weet je. Van dat soort t-shirts met dan Ik Haat t-shirts. Ja, vind ik wel mooi. Waar was ik eigenlijk? Oh ja, cadeautje. Ik denk, ja, andere dingen kan ik me niet echt heel erg herinneren. Ook voor Sinterklaas of zo niet. Dat ik... Volgens mij meestal... Ja, kijk, tuurlijk, je maakt al een verlanglijstje. Dus je hebt wel een idee wat je eventueel zou kunnen krijgen op zo'n pakjesavond. Maar het is niet dat ik dan ook echt weet welke van die alle het is, zeg maar. Maar ja, dat vind ik ook... Ja, aan de ene kant, dat heeft ook wel weer wat, hoor. Alleen, ik vind het ook kut, weet je. Ik vind het altijd zo kut als ik niet weet. Ja, eigenlijk ook wel weer. Dus ik weet het gewoon niet. En ik heb denk ik een inwegje gemist, want ze kwamen allemaal hier mieten, zeg maar. Nou, we gaan het nog één keer proberen, want ik heb er al één verneukt. Dus we gaan niet nog één verneuken, dit keer. Ah, oh, kut Neville. Die kut Neville staat laatste. Wat is dit voor helptroepen? Oh, hulptroepen. Dat doet me denken aan een kanaal, dat is van Thomas. Thomas, weet je wel, van ja, die. Nou, dus toen ik zei hulp...
Ja, goed, toen moest ik daar aan denken. Dus, nou, mag dat? Mag dat of mag dat niet tegenwoordig? Ja, nee, ik weet het niet. Ik weet niet wat mag. Hoezo vraag je dat aan mij? Ik bedoel, ik ben niet zo braaf. Ik bedoel, ik weet het, ik ben braaf en zo. Ik leer wel eens. En ik doe wel eens dingen die aardig zijn of zo. Maar dat betekent niet direct dat ik alleen maar braaf bezig ben. Ik doe ook wel eens stoute dingen. Alhoewel, valt wel mee eigenlijk. Ik doe eigenlijk helemaal niet zo heel veel stoute dingen. Is dit een probleem? Nee, ik vind het eigenlijk wel goed zo. Ik doe gewoon lekker wat ik leuk vind. En daar hou ik bij. Dan denk je, ah, Sonny, je zei net ook dat je aan het leren was. Leren is leuk. Jongen, niet zo negatief tegen leren. Leren heeft ook gevoelens, hoor. Ja, nou is het wel jammer dat... dat is serieus al jammer. Dat school... Kijk, ik vind... YouTube vind ik hartstikke leuk. Maar school is gewoon zoveel belangrijker. Dat, ja, weet je wel. Ik vind alle twee leuk, hoor, moet ik zeggen. Alleen, school neemt zoveel tijd in beslag. Want kijk, alleen het naar school gaan, daar houdt het niet bij op. Op het mbo tenminste. Op een middelbare school zie je het nog wel eens vaak gebeuren. Nog wel eens vaak. Wat? Dat is, volgens mij klopt het niet helemaal, trouwens. Maar, ja, oké, ik was compleet kwijt wat we aan het zeggen waren. Maar ik heb het weer opgepakt, soort van. Op de middelbare school kan ik me voorstellen dat het naar school gaan is. En that's it. Maar, en weet je, nu moet je ook leren en reistijd. Dat is ook een heel groot ding nu voor mij. Dus dat is een beetje vervelend. Ah, kutauto. Wij zijn hier mooi een straatrace aan het doen. Kom jij aan? Jezus. Oh, echt hoor. Die auto's van tegenwoordig. Wat moet je ermee? En nou was ik ook nog aan het spookrijden. Dus daarom ben ik hem dubbel vals aan het beschuldigen. Eigenlijk heb ik gewoon geen recht om die gast te beschuldigen. Maar ik doe toch. Ha. Gotcha, bitch. Nou ja, nu heb ik het niet tegen jullie hoor. Ik heb het vaak tegen jullie. Maar dat gotcha, bitch was niet tegen jullie. No offense. Laat ik dat maar zeggen. Want dan is het altijd goed, hè. Als je no offense zegt, komt het altijd goed. Dan is iedereen zo van, oh, hij zei no offense. Oh, joh, het maakt al niet meer uit. En ik snap niet waarom deze game soms ineens vastloopt. Want ja, dat snap ik niet. Dus ja, dat kan aan mij liggen. Oh, gaan we nu... Oh nee, ik moet winnen. Ik moet winnen. Ah. Oké, ik weet niet wat dat voor rare kreet was. We hebben alweer verloren. Het gaat echt niet goed. Ik moet er echt weer even inkomen. Ja. Gaan we het nog een keer overdoen? Aan de ene kant heb ik zoiets van, ja, we moeten het wel nog een keer overdoen. Aan de andere kant heb ik zoiets van, ja, weet je. Ik ga het gewoon nog één keer proberen. En dan stop ik de aflevering. Dat is een goed plan. Oké, ik heb ook weer even opgezocht wat die snelheidsbreker is. Want anders dan... ja, dan gaat het juist fout. Oké, kijk. Nu gaat het goed, hè. Mijn stem die besluit even heel kut te doen. Zoals je misschien wel hoort. Ik ben ineens een beetje schor, joh. Ik denk, nou, mooi. Vandaag lekker afleveringen opnemen. Dit is de eerste video die ik vandaag opneem. Dus ja, niet echt 100% geweldig eigenlijk. Oké, klinkt het nu beter? Het klinkt beter, maar alsnog niet heel goed. Dus dat is een beetje jammer. Beetje balen. Maar het komt wel goed, denk ik. Hoop ik. En als het niet goed komt... Ik heb geen idee wat ik hiermee wou bereiken. Ik zei als het niet goed komt, toen dacht ik zo van... Ja, wat als het niet goed komt? Wat gaat er dan eigenlijk gebeuren? Ja, ik kan altijd nog morgen opnemen natuurlijk. Maar, hè... Ik heb 2 weken vakantie, dus op zich heb ik nu eindelijk een keertje zat tijd om op te nemen en te editen. Maar ja, alsnog, weet je, ik vind het gewoon fijn om op één dag gewoon heel veel op te nemen. Dan heb ik het gevoel alsof ik echt lekker bezig ben, weet je wel. Dan heb ik het gevoel alsof ik iets doe, want vaak als ik gewoon een dag heb, ik heb wel eens, dat heeft denk ik iedereen wel, maar je hebt wel eens van die dagen... En dan heb je echt helemaal nergens zin in, hè. En de langer die dag duurt, hoe meer moe je wordt, zeg maar. Dus omdat je dan
films gaat kijken of zo, dan, of tenminste heb ik, dan word ik ook automatisch meer moe, omdat ik dan eigenlijk niks doe. Dat is eigenlijk best raar, want je doet niks en toch word je moe. Dus eigenlijk moet je dan gewoon iets energieks doen en lekker gaan voetballen of zo. Maar ja, ik haat voetbal, dus dat is geen optie. Ja, het is wel een optie, maar geen leuke optie voor mij. Dat snelheidsbreker, dat heeft me denk ik wel geholpen. Deze ronde, zeg maar. Ja, ronde. Ik bedoel gewoon deze keer met de race. Gewoon, ja, je snapt wat ik bedoel. En zo niet, gewoon dit potje, zeg maar. Nadat ik hem herstart heb. Oh, ik drukte op D. Waarom drukte ik op D? Het is een... ik moet op G drukken en wat doe ik? Ik druk op D. Wauw. Dat is, ja, niet handig misschien. Misschien ook echt nog. Zo van, ja, misschien ook wel hoor. Misschien is het wel handig. Maar nee, ik heb geen idee. Oké, ik moet die Neville inhalen. Want ik vind het echt een vervelend. Want hij doet echt zo heel stoer en zo. Ja, dat valt wel mee hoor. Maar ik bedoel, hij doet steeds niet wat... Nee! Oh, ben ik derde zeker? Oh, dat zou ik echt kut vinden. Ik ben toch wel tweede, hè? Fuck. Oh, dit is echt 0,04 seconden. Gewoon 400ste. What the fucking Alex. Fuck jou, Alex. Ik haat je. Nou, we hebben tenminste wel een gebied veroverd. Dat scheelt. Maar door Alex... Oh, fucking Alex. Ik ben wel boos op je, Alex. Maar hierbij sluit ik de aflevering af. Vond je dit een leuk video? Blauw duimpje. Wordt gewaardeerd. Zo niet. Vertel even waarom. En dan zie ik jullie de volgende keer. Laters.